Ja, mensen, ik begon net willen iets wijs. Die is goed wat ik nou vandaag ga shopping het voor mij. Right? Ik ben op een reis gekomen. En toen ik nou die goed aangepast. En toen ik nou iets gerealiseerd. Ik wil net veel wijs. Ik wil niet veel wijs al die goed wat ik gekocht heb. Ik wil gewoon net wijs iets wat ik uitgevonden heb. Zoals die kippie bij dit daar. Right? Die kippie is 500 rand. Maar kijk waar is die kippie gemaakt. Made in China. Kijk, als je woont in zijn kipjes, blijkt zo uit. Right? Er is nog iets wat ik uitgevonden heb. Die kip, die soete, het mooie gelijk op die rakkie en op die hingen. Right? Soete was voor 50. Kijk waar is hij gemaakt. Iets op. Nou gaat ons bij zijn label, wat de materiaal te gebruikt. Kijk, 75% polyester en 13% cotton. Ik heb die sweater aangepast en die sweater uit mijn laat zak. Nou laat het veel zien, die mensen, die companies gebruiken cheap materiaal en verkopen het aan ons voor klompen geld. Dat is basically waar we die story gaan. Kijk, die shorts. Dit is een Nike shorts. Hij was $5.99. Kijk waar is hij gemaakt. Vietnam. Hey mensen man. Ja, dat ding zijn weer reputable plekken. Als hij denkt, nee. Alle goed is, dat zie je. Krijg alle goed basically. In China en in Vietnam. Zo als zij gaat, kijk maar je tekens en je labels. Kijk ze van wat de land eruit zijn. Kon je ook kleren van aan. Because hij deze sok van mij. Nee. Kan ik moest maar bij havel gaan kopen. Because maar het lijkt mij, die mensen gebruiken CMT's om alle kleren te maken. Hulle het hulle eie factory shop, zoals bij Pip, wat hulle eie factory shop, wat hulle eie kleren maken. Hulle Nike en die dit is so 'n plekkie. Mensen, hij is maar net iets wat ik vir julle wil gewys het. Wat my attention geraak het. Ek is nou baie disappointed.